Welkom bij Kikker TV. Vandaag is er op het Swingcollege een debat tussen jongeren van het Swingcollege en politieke partijen. Daarom gaan we eens kijken hoe ik, de beste interviewer, het heb gedaan. Nee, ik ben de beste! Nee, ik ben de beste. Ik ben de beste. En dan zou ik nu graag even zien wat daar, en dan zie ik unaniem groen. En dan gaan we even kijken wat onze leerlingen daarvan vonden. En dat is 91% eens, maar toch ook 9% tegen. Dus goed, er zit hier blijkbaar nog een bepaald standpunt wat niet achter de tafel zit. Wat vond u het sterkste punt van vandaag? Het sterkste punt vind ik uiteindelijk dat er überhaupt aandacht wordt besteed aan de verkiezing en aan de politiek op school, onder jongeren. Vroeger gebeurde dat heel weinig. Het was overigens niet de eerste keer dat het hier gebeurde hoor. 8 jaar geleden heb ik hier ook al eens gezeten. Maar uiteindelijk vind ik dat het sterkste punt van heel de dag. Wat vond u van de vragen die er werden gesteld vandaag? Ik vond dat er een aantal hele goede vragen tussen zaten, maar er zaten er ook wel een aantal tussen wat wel goede vragen zijn, maar die voornamelijk gingen over landelijke politiek. Ik bedoel, alcoholleeftijd van 18 jaar of 16 jaar, daar kan ik wel iets over vinden, maar uiteindelijk wordt dat besloten in de Tweede Kamer en niet in de gemeente. In het kader van meer Europa streven we in de gemeente Sluis naar meer grensoverschrijdende samenwerking met Vlaanderen. Nou, dat is unaniem in de hele gemeenteraad wordt dat straks aangenomen. En we zullen even kijken wat onze leerlingen daarvan vinden. 60% is het daarmee eens en tot 40% is het daar niet mee eens. Ik wil even reageren op een paar vorige sprekers. Wij zijn zeker omdat wij zoveel in basisschool terug willen voor een heel fijn netwerk van openbaar vervoer, belbussen, maar ook met vrijwilligers, met busjes. Maar ik wil even reageren op meneer Langeraad. Het rolt zo makkelijk uit uw mond. De veerboot goedkoper, de tunnel goedkoper, het vervoer goedkoper. Ja, zo ken ik er nog wel een paar. Uw slogan was toch hand op de knip. Wat vond u van deze dag? Ik vond dat een hele leerzame dag, zowel voor de raadsleden die achter de tafel zaten en ook voor de leerlingen in de zaal. Wat vond u het belangrijkste punt van vandaag? In feite waren alle stellingen, die zijn altijd even belangrijk vind ik, want als dat ter sprake komt. Maar het uitgaansleven van de jeugd vond ik het belangrijkst. Voornamelijk het punt van de disco, waar wij als VVD een motie voor gaan indienen morgenavond in de raad. En waar ik vanuit ga dat die aangenomen wordt, zodanig dat de jeugd niet meerdere malen, maar zo vaak ze willen een disco kunnen bezoeken in onze gemeente. Wat vond je van deze dag? Ja, ik vond het wel super interessant en ik vond het ook leuk dat leerlingen wel echt meededen en ook zelf vragen stelden en zo. Volgens mij heeft het veel mensen wel geholpen om een beetje indruk te krijgen van de verschillende partijen. Was het af en toe saai of vond je het de hele dag interessant? Nee, ik vond het wel allemaal interessant. Er waren wel een paar stellingen waar iedereen het mee eens was en dat ik zoiets had van ja, dat is niet echt nodig om daar verder op in te gaan. Maar veel dingen, ja, alcohol kwam natuurlijk heel vaak terug. Maar ik vond het wel heel interessant om de meningen te horen. Rijkere mensen moeten meer betalen dan arme mensen voor de gezondheidszorg. Wie is het daarmee eens? Is groen, oneens is rood. Dit was Kikker TV. En alsnog vond ik dat ik de beste interviewer was. Ik ben de beste! Ik ben de beste! Nee, ik ben de beste. Nee, ik ben de beste. Ik ben de beste! Maar ik ben het hoogst, dus ik ben de beste.